Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. De blommen uit de kerken die gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Doekle en Sjoukje Brunsma. Na weken is de startsnooi. In verband met de coronamaatregels geen ontbijt, maar een wandelviering. En we beginnen om $11 hier in de tuin bij de kerken. Meer informatie die staat nog in de trijklank. De collecte die binnen bij de uitgang. De eerste collecte is voor de diaconie en de tweede is bestemd voor de kerken. Onze organist is Otto Roelofsen, lector is Atiron en onze vakganger is dominee Buiting uit Heino. Ons intoslied is Psalm 92, de versen 1, 2 en 3. En we zongen dit uit het kind steende. En dan wensen wij jou een zegende dienst. Bijzondere situatie voor mij in ieder geval om hier weer eens te zijn, gemeente. Goed om ook weer eens het Fries te horen. U weet het, ik ben zelf geen Fries, ja wel van geboorte, maar niet uit gewoonte en bijgelovigheid. Ik spreek geen Fries, maar ik versta het goed en ik vind het ook leuk om het weer eens te horen. In Heino hoor je niet veel Fries. Hoewel ik erbij moet zeggen, dat is een mooi moment dit, dat er natuurlijk wel een paar Friezen in Heino wonen die u misschien ook wel kent. Ik denk even aan Piet de Jong bijvoorbeeld, die in Achlem heeft gestaan. Dat is iemand die bij ons in de gemeente zeer actief is en ook regelmatig voorgaat. Dus je hoort nog wel eens wat, zal ik maar zeggen. In ieder geval, ik vond het fijn om een uitnodiging te krijgen. Ik vond het fijn dat nadat het vorig jaar niet lukte vanwege al die corona-ellende, dat ik vanmorgen hier wel in uw midden mag zijn. En daarom willen wij ook deze morgen samen belijden dat onze hulp is in de naam van de Heer
die de hemel en de aarde gemaakt heeft, die de hemel en de aarde aan ons gegeven heeft om die te behoeden en te bewaren. Hij blijft ons trouw tot in eeuwigheid. En hij zal nooit loslaten wat zijn hand eenmaal in ons leven is begonnen. En daarom ook genade en vrede van hem die was, die is en die zal zijn in de eeuwen der eeuwen. Amen. We willen nu de naam van de Heer aanroepen om ontferming voor de nood van de wereld en de nood van ons eigen hart. Maar we willen ook zijn naam groot maken, omdat we weten dat zijn barmhartigheid geen einde heeft. Wij willen na ons Kyrie-gebed de naam van de Heer prijzen met de woorden van lied 150a. Laat ons bidden. O God, op deze zondagmorgen zijn wij de kerk binnengegaan. Dus op het oog is er allemaal niet zoveel aan de hand. Gaat het ons wel goed? Zijn we rustig binnenkomen lopen? Maar toch, binnenin ons is vaak onrust en misschien ook wel chaos. Vanwege onverwerkte gebeurtenissen. Vanwege persoonlijke zorgen en onzekerheden. Vanwege dingen waarvan we eerlijk moeten bekennen dat het ook beter had gekund. Of vanwege dingen die we hebben nagelaten. En misschien zoeken wij hier in dit huis iets van stilte na de storm, terwijl die storm nog gaande is. Hoe dan ook, God, wij zijn gekomen zoals we zijn. En geef dat er in de rust die wij zoeken ook ruimte zal zijn om te herademen. Ruimte voor nieuwe geestkracht, ruimte voor nieuw vertrouwen. Ruimte voor een woord dat aanspreekt, voor een lied dat ons raakt. Iets van u, eeuwige, zomaar in het voorbijgaan. Ontferm u over ons. O God, hier en overal gaan mensen in weer en wind door het leven, naamloos, kwetsbaar en weerloos, tastend en zoekend, wakend en wachtend, op de vlucht, buitenspel gezet, zonder toekomst. En dat er steeds weer mensen mogen zijn die zich hun lot aantrekken, dat ze gezien worden, dat er recht gedaan wordt. Zo bidden wij. Heer, ontferm u. Jezus Christus, Zoon van de levende God, ontferm u. Heer, ontferm u over ons. Amen. We zingen lied 150a. Amen.
Voordat wij uit de schriften gaan lezen, willen wij God bidden dat wij het woord dat gesproken wordt ook verstaan. Wij bidden het gebed van de zondag en zingen daarna als gebed bij de opening van de schriften lied 314. Laat ons bidden. Gij hebt ons niet alleen bevrijd, o God, maar ons ook verheven tot uw dochters en zonen. Wil ons dan zo bezielen dat wij ons metterdaad gedragen als bevrijde mensen die het waard zijn om de erenaam te dragen die gij ons hebt gegeven. God, u bent één en al oor voor ons. Maak dan ook onze oren open, opdat we uit datgene wat uit uw woord vandaag tot ons komt, kunnen putten. En maak ons open voor de tekenen van de tijd, die ons kunnen vertellen wat gij doet in deze wereld. Maak ons open voor de stemmen van mensen die anders denken, anders geloven dan wij. Leer ons te horen, Heere God, voordat wij spreken of handelen. Dat bidden wij u in de naam van Jezus Christus, uw Zoon, onze Heer, die met u en de Heilige Geest, één enig God, leeft en regeert in de eeuwen der eeuwen. Amen. Luisteren wij nu naar de schriften. 2 lezingen. De eerste lezing is Exodus 15, vers 22 tot 27. En direct daarop aansluitend Markus 1, vers 12 en 13. En daarna zingen wij het aangekondigde lied, de coupletten van 801. Hoor dan nu het woord van de Heer uit het boek Exodus, hoofdstuk 15, de versen 22 tot 27. Van de Rietzee ging Israël in opdracht van Mozes weer verder, de woestijn van Sur in.
3 dagen trokken ze door de woestijn zonder water te vinden. Toen kwamen ze in Mara. Het water van Mara konden ze echter niet drinken, zo bitter was het. Vandaar ook dat die plaats Mara heet. Het volk begon zich bij Mozes te beklagen. Wat moeten we drinken, zeiden ze. Mozes riep de Heer aan en de Heer wees hem op een stuk hout. Toen hij dat in het water gooide, werd het zoet. Daar in de woestijn gaf de Heer hun wetten en regels en daar stelde hij hen op de proef. Hij zei, als jullie de woorden van de Heer, jullie God, ter harte nemen, als jullie doen wat goed is in zijn ogen en al zijn geboden en wetten gehoorzamen, zal ik jullie met geen van de kwalen treffen waarmee ik Egypte heb gestraft. Ik, de Heer, ben het die jullie geneest. Hierna kwamen ze in Elim, een plaats met 12 waterbronnen en 70 dadelpalmen. Daar sloegen ze bij het water hun tenten op. Hoor dan nu het woord van de Heer uit het evangelie van Marcus, hoofdstuk 1, de versen 12 en 13. Meteen daarna dreef de geest hem de woestijn in. 40 dagen bleef hij in de woestijn, waar hij door Satan op de proef werd gesteld. Hij leefde er te midden van de wilde dieren en engelen zorgden voor hem. We zongen lied 801, de versen 1, 2, zoon en 8. Gemeente van onze Heer Jezus Christus, vluchtelingen en zwervers. Het zijn woorden waar we een bepaald beeld bij hebben. Vluchtelingen, ja, dat is al heel snel ingevuld nu. Na de ramp die zich in Afghanistan voltrokken heeft of die zich daar aan het voltrekken is. Maar ook afgezien daarvan, we zijn langzamerhand vertrouwd met het begrip vluchteling. En ook zwervers op allerlei gebied, daar weten we wel wat van. Maar het zijn wel woorden waarmee we telkens anderen bedoelen. We denken niet zozeer aan onszelf wanneer het gaat over vluchtelingen en zwervers. Want wat vluchten is, dat weten wij maar nauwelijks. Dat kunnen we nauwelijks op onszelf betrekken, op onze eigen ervaring. Zwerven, ja,
zwerven, dat doen we hooguit in de vakantie. En dan vooral voor ons plezier. Nee, vluchtelingen en zwervers, dan denken we inderdaad aan die mensen die met duizenden per week, duizenden per dag vanuit hongergebieden, oorlogsgebieden, pogingen doen om naar West-Europa te trekken, om daar tenminste iets op te bouwen wat soms in de verte op een bestaan lijkt. Vluchtelingen en zwervers, dan denken we aan anderen, niet aan onszelf. Het is wel goed om ons iedere keer weer te realiseren dat de Heere God zijn geschiedenis met de mensen begonnen is met een stelletje vluchtelingen en zwervers. Met mensen die Egypte verlieten om ergens anders een bestaan op te bouwen. Moesten ze daar dan weg? Nou ja, daar kun je best over twisten. Het hangt er maar een beetje vanaf hoe je het bekijkt. Strikt genomen, weet u wel, mochten ze er niet eens weg. Denkt u maar, in onze tijd, hoewel dat dan ook alweer een aantal jaren achter ons ligt, bijvoorbeeld het ijzeren gordijn tussen Oost- en West-Duitsland, dwars door Berlijn. Mensen die graag wilden naar de andere kant, mensen die graag wilden vluchten, maar die de kans niet kregen. Nou ja, dat deed die koning van Egypte ook. Die deed alles om de mensen in zijn land te houden. Je zou het kunnen vergelijken met dat ijzeren gordijn, met die Berlijnse muur. Met die mensen is de God van Israël zijn geschiedenis met de mensen begonnen. Je kunt ook zeggen, het klinkt misschien een beetje merkwaardig, maar je kunt ook zeggen dat de God van Israël klein begonnen is. Hij kiest niet een machtig en sterk volk om zijn plannen met de wereld uit te voeren. Hij neemt niet de farao van Egypte in zijn dienst, met zijn legers en zijn paarden en zijn wagens. Hij begint met dat onaanzienlijke slavenvolk. Met dat volk en door dat volk en met dat volk wil hij zijn grote liefde voor ons, voor deze wereld, voor ons mensen bekendmaken. Wij zijn daarmee vertrouwd geraakt. Het is zo bekend voor ons, wij weten nauwelijks beter. En wij zijn geneigd om de Bijbel, het boek Exodus, als een geschiedenisboek te lezen. Als een verslag van gebeurtenissen die ooit hebben plaatsgevonden. Zonder erbij na te denken dat al die gebeurtenissen niet alleen maar gebeurtenissen zijn van lang geleden, maar dat ze belangrijk zijn voor ons. Omdat we het hoe en het waarom bijna vergeten zijn. Maar ook al is het 100 keer waar dat al die gebeurtenissen die daar beschreven zijn zich duizenden jaren geleden echt hebben afgespeeld. Wanneer we de Bijbel louter en alleen lezen als een verslag van wat ooit gebeurd is, dan gaan we toch aan de kern voorbij. De Bijbel is niet een kroniek van het volk Israël. De Bijbel bedoelt ons te vertellen over onszelf, over ons leven in het licht van Gods liefde. De Bijbel nodigt ons altijd weer uit om ons leven te herkennen in het leven van die mensen uit de schriften. De Bijbel nodigt ons iedere keer weer uit om ons eigen leven te stellen onder de liefdemacht van Jezus Christus en van de Vader. Het boek Exodus is wel beschouwd een beschrijving van ons leven en van de weg die wij door het leven gaan. Wij, natuurlijk niet alleen de mensen hier, vandaag, nu, uit Arnhem, Kimswerd, wat dan ook. Nee, wij gaan door ons leven een weg die gaat uit het land van dood en slavernij naar het land dat God ons beloofd heeft. Naar het beloofde land.
Wij trekken het diensthuis uit. Wij zijn op weg naar het land van melk en honing. Wij zijn door God verlost om zo op weg te kunnen gaan naar zijn toekomst. Ja, en dan staan we meteen al voor een van de eerste dingen die we in ons leven moeten leren, ook iedere keer weer. Wanneer wij verlost en bevrijd zijn, betekent dat niet dat we meteen in het beloofde land zijn. Nee, waar kwam dat verloste, bevrijde, dat volk dat geniet van Gods genade terecht? Nou, u weet het allemaal. In de woestijn. Hoe hard het ook klinkt en hoe graag we het ook anders zouden willen, dat is de weg die God met ons gaat. Wij zullen door de woestijn heen moeten. En daar kunnen we boos om worden, daar kunnen we ook wel eens heel verdrietig om zijn. De werkelijkheid is dat verloste Israëlieten in de woestijn staan, in het brandende zand, onder de stekende zon. Nergens schaduw, nergens rust. Het heeft mij altijd erg geholpen in het gewone pastoraat wat ik als predikant mocht doen. En wat ik nu nog steeds doe, maar dan niet meer als predikant, maar als ouderling in de gemeente Heino. Om daar mensen op te wijzen. Wanneer mensen zeggen, ja, maar dominee of ja, Ferry, hoe dan ook. Ik geloof toch in dat God mij verlost heeft. Ik geloof dat God me bevrijd heeft. En wat merk ik ervan in mijn leven? En wat merkte Israël ervan? Wat merkte Israël ervan in hun leven? Bevrijd, hoera, halleluja, jubel de Heer. Bevrijd, in de woestijn. En maar wachten of er wat te eten valt. En maar wachten of je dorst nog eens een keertje ergens gelest wordt. Daarom heb ik ook gevraagd om dat tweede deel uit het evangelie van Marcus te lezen. Realiseert u zich wat daar met Jezus gebeurd is? Jezus die kwam daar bij Johannes om gedoopt te worden. Wat een gebeurtenis. Geest werd over hem uitgestort. Hij hoorde een stem. Dit is mijn zoon, mijn geliefde, in wie ik mij welbehagen heb. Nou, dat is toch een reden om je armen omhoog te heffen en Gods glorie te zingen. En wat deed de geest met Jezus? De geest dreef hem naar de woestijn. En daar verkeerde hij bij de wilde dieren. Die wilde dieren, die staan voor, ja, adders en slangen en wat vooral er nog meer in die woestijn. Maar vooral ook bij datgene wat je in gevaar brengt. Datgene wat je afbrengt van God. Datgene dat jou los wil maken van je schepper, van je hemelse vader. Dat was de confrontatie in de woestijn. Andere evangelisten schrijven daar nog uitvoeriger over. Dat weet u nog wel. Hè, die vertellen over de verzoekingen. Vertelt Marcus niet eens over. Marcus die zegt, hij verbleef in de woestijn bij de wilde dieren. Nou, en die wilde dieren, die mogen de lezers echt gewoon zelf invullen met de wilde dieren uit hun leven. De adders en de slangen die hun influisteren dat het allemaal een beetje meevalt met die God en dat we er maar ook niet iedere dag zo nou zoveel van aan moeten trekken. Nee, die wilde dieren bedreigen je iedere dag weer. Jezus staat in de woestijn, wilde dieren. En God zij dank, dan zijn er engelen die hem dienen. Dan is er toch mensen die door God gestuurd zijn om je op te beuren, letterlijk op te tillen, om je van dienst te zijn. Israël staat in de woestijn. Nergens schaduw, nergens rust. En ik leg er een grote nadruk op, want we zouden zo graag denken en willen dat het anders was. Halleluja, we zijn bevrijd. In de gloria, we zijn verlost, maar we staan in de woestijn. Maar voordat we bij de pakken gaan neerzitten,
In die woestijn, gemeente, is godzijdank niet alleen maar leed en verdriet en tekort. In die woestijn zijn ook oases. En een van die oases waar het volk Israël terechtkomt, dat is Elim. Een plaats waar je iets merkt van God. Een plaats waar je zijn trouw en zijn liefde aan den lijve ervaart. Elim. Een oase met maar liefst 12 waterbronnen en 70 palmbomen. Nou, u weet het wel hoe dat werkt met bijbelse getallen. Het was natuurlijk niet zo dat er iemand rondging en die zag palmbomen, 63, 64, 65, 70 palmbomen. Nee, 12 waterbronnen, 70 palmbomen. Dat is overvloed. Er was een overvloed aan water, er was een overvloed aan palmbomen. Die vrucht gaven, die schaduw gaven. Elim. En ook in ons leven, op onze levensweg, komen wij Elim tegen. Noem de voorbeelden maar. Mensen leren elkaar kennen, gaan van elkaar houden. Elim. Kerken ontmoeten elkaar, besluiten samen verder te gaan, de geschiedenis in. Elim. Er wordt een kindje geboren waarvan je hoopt en bidt dat het in stilte, in rust mag opgroeien en groot worden. Elim. Je wordt, vergeef me dat ik even persoonlijk word, je wordt opa en oma. Elim. Genieten van dat kindje dat Gods toekomst in zich draagt. Mensen blijven van elkaar houden ondanks alles wat er gebeurt op de weg door de woestijn. Elim. Ja, Elim. Kon je daar nou maar blijven? Maar je moet weer verder. Je moet de woestijn weer in. Want Elim is wel een rustplaats. Het is een plek om op adem te komen. Elim is nog niet het beloofde land. Je kunt er verblijven een tijdje. En voor ieder mens is die tijd in Elim verschillend. Een paar weken geleden zag ik op de televisie een programma van Wim Daniels. Die het had over vakantie. En hij vertelde toen ook nog, en u kent dat misschien ook wel uit eigen ervaring, dat weet ik niet, maar over die vakantiekampen voor de bleekneusjes. Voor kinderen, vaak uit de grote stad, die allemaal wat tekort kwamen aan eten en drinken, maar ook aan liefde en aandacht en aan ruimte om te spelen. Die ging naar zo'n vakantieoord op, wat was het ook weer, Ameland of Schiermonnikoog, een van beide. En dat vakantieoord heette Elim. Nou, dat was natuurlijk een beetje vroom en een beetje hoogdravend, denk ik wel eens. Maar aan de andere kant, het was wel precies wat Elim was. Want je kon er genieten en moest er ook weer weg. Het was niet de eindbestemming. En voor ieder mens is die tijd in Elim verschillend. De een die moet er alweer weg als die nauwelijks zich heeft kunnen settelen. En de ander die lijkt het wel, zeker van buitenaf, alsof die alleen maar in Elim is. Die verblijven er jaren. Het volk van slaven en vluchtelingen moet weer door. Want de toekomst van God ligt niet in de woestijn. De woestijn is iets waar je doorheen gaat. Elim is niet de eindbestemming, maar de woestijn ook niet. Onze eindbestemming is het rijk van de toekomst van God. Onze eindbestemming is het koninkrijk van God. Onze eindbestemming is Gods nieuwe wereld. De wereld die God voor ons geschapen heeft en die eenmaal openbaar zal worden, duidelijk zal worden, helder zal worden. Dit is het. Hier moeten we zijn. Hier mogen wij verblijven. Het hier is niet het eindpunt. Het eindpunt, de vervulling, moet nog komen. En ik denk wel eens dat daaraan al die mensen die echt op de vlucht zijn, ons herinneren. Al die ontheemden, vluchtelingen, asielzoekers. Voor ons een levend teken hoe het met onszelf is. Want wij voelen ons maar vaak genoeg wat gesetteld, wat op ons gemak. En laten we maar heel eerlijk zeggen, ook wel eens een beetje gezapig. Oh, de dingen gaan goed, we hebben het goed voor elkaar. Ons kerkelijk leven is op orde, ons gewone leven is op orde.
we hebben het prima. En het risico lopen we dan dat we een beetje gaan neerkijken op die anderen. Op mensen die op de vlucht zijn. En dan denken we, zonder dat naar hardop te zeggen hoor, dat wij toch eigenlijk wel beter zijn. En we vinden dat er in onze oase geen plek voor hen is. Maar 12 waterbronnen en 70 palmbomen, die zijn er niet voor ons genoegen. Wij hebben die putten niet geslagen, we hebben die bomen niet geplant. Het is geschenk van God voor al die mensen die op adem moeten komen. Die weer moed en kracht moeten verzamelen om verder te kunnen gaan. En op die weg door de woestijn gebeurt heel veel. Verdriet en vreugde. Alles vindt er zijn plek. De bitterheid van Mara, het ondrinkbare water, het onleefbare leven. Maar ook de rust en de overvloed van Elim. Onderweg van oase naar oase. Onderweg door de woestijn. Onderweg naar de toekomst die de Heere God voor ons bestemd heeft. En waar we elkaar eenmaal volledig zullen herkennen. Als kinderen van de levende. Als kinderen van de eeuwige. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Belijden wij ons geloof met de woorden van lied 344. Zullen wij dan nu God danken en bidden. Goede God en Vader, u hebt ons uitgezonden in de wereld. Help ons dan om levende getuigen te zijn van uw liefde. Open onze ogen om scherp te zien wat mensen beweegt, wat mensen bemoedigt, wat mensen benauwt. Open onze ogen om wat verborgen wordt gehouden op te merken. Open ook onze oren om woorden op te vangen van hoop, van kracht, van uithoudingsvermogen. Maar open onze oren ook vooral om te horen wat niet gezegd wordt, wat ongezegd is gebleven. Om de stemmen te horen die niet gehoord worden. Open onze lippen om te spreken voor mensen zonder stem.
Open onze lippen om u te prijzen, samen met anderen, over heel uw wijde wereld heen. Open onze handen om uw goedheid te ontvangen en die met anderen te delen. Open onze handen om de zwakken te ondersteunen en de onmachtigen op te heffen. Open ons hart voor mensen om ons heen die alleen en eenzaam zijn. Open ons hart, zodat we van uw liefde kunnen delen. Zet onze voeten op uw weg en geef ons kracht om door te gaan. Goede God, u hebt ons uitgezonden in de wereld. Wij zijn daarin niet alleen, maar samen met al de ledematen van het lichaam van Christus. En daarom bidden wij voor allen die het geloof behouden in moeilijke omstandigheden. Daarom bidden wij ook voor allen die lijden om uw naam. Voor allen die twijfelen. Voor allen die het ook in de kerk soms moeilijk hebben. Voor allen die opkomen voor recht en gerechtigheid. Voor allen die de kerk dienen met hun gaven. Wij zijn met elkaar verbonden. Uw volk onderweg. Door de woestijn. Van oase naar oase. Op weg naar uw toekomst. Goede God en Vader, in het bijzonder bidden wij u deze dagen voor het volk van Afghanistan. En voor al die andere mensen daar die hebben moeten vluchten of die juist niet de kans hebben gezien om weg te komen. Die een onzekere toekomst tegemoet gaan. Gedenk ons en help ons om ook hierin levende getuigen te zijn van uw goedheid en barmhartigheid. Dat alles bidden wij u in de naam van uw Zoon, Jezus Christus, onze Heer. En wij bidden u om ons te horen wanneer wij in een ogenblik van stilte de namen noemen van hen aan wie wij op dit moment heel in het bijzonder moeten denken. En ook datgene wat in ons eigen hart leeft en wat wij met anderen niet kunnen delen. En hoor ons, heren, wanneer wij samen zingen dat gebed dat uw Zoon ons geschonken heeft.
Normaal gesproken is dit het moment waarop de inzameling van de gaven plaatsvindt, maar dat gebeurt nu bij de uitgang. Gemeente, dan kondig ik nu ons slotlied aan, lied 415. We zingen eerst de versen 1 en 2 en na het uitspreken van de zegen zingen wij lied 415 vers 3 als amen. Gaat u nu heen in vrede, dragende de zegen van de Heer onze God. Want de genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest is met u allen.